Ik ben natuurlijk de Frieske top 4 vult. Top 100? 100? Top 100. Ja. Maar 4 Frieske nummers. Ja, en doe hast al jezelf betocht? Nee, dat heeft mijn vriendin links van mij invuld. Ja. Ja, want wat werd het? Nou, wat hadden we? Het Boonskip. En net te missen. Pieter Sahiter. Ja, Ja. Daar gaan wij elke dag helemaal los op, toch Anna? ja, zeker. Dat is net te missen. Nee. Dus we hebben 4 nummertjes samengesteld. Ja. Ja. En ben je het er een beetje mee eens, maar die samenstelling? Jazeker. 100%. Ja. En doe hier, ze krijgt nog een favoriet nummer. Ik ben hem even kwijt. Misschien werd mijn vriendin op rug zet. Wij best ook. Oh ja, Ja, elke John keer even. hem John even. ja, ik ben het even helemaal kwijt. Nou, gelukkig in de buurvrouw, die helpt je nog bij. Nee, dat gaan we net van. Nee. De wingrezen. Maar ben je krek of ben je hem nog ben je er al over in de West? Nou, we gaan over richting het einde. We hebben een mooi rondje die. En wat vind je het mooiste van de kriesmerken? Jim natuurlijk.